de 2- en 3-jarigen uitnodigen om hun start te geven. Dus iedereen van 2 en 3 jaar. Dus 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. En ik zie daar ook 14 en 15-jarigen staan. Die mogen allemaal nog even aan de kant, achter de dranghekkers. Dus we gaan beginnen met de 2- en 3-jarigen. Jullie gaan 1 rondje rijden, de startpaal, dat is die meneer van de Rabobank, die gaan direct bellen. Papa's, mama's, zusjes en broers mogen meelopen. Gaan we van start, de categorie 2 en 3 jaar. Attentie, meneer van de Rabobank, u bent er klaar voor? Ja, daar gaan we. 1 rondje. En het is meteen Laurens van der Bunderen die een flitsende start neemt. Met het nummer 23 Damien Oké, de nummer 26 Linde Putter en de nummer 37 Dunja Estevens Marcello. 2, 1, ja! Ja, dan gaan we voor 2 rondjes wezen. Ongelooflijk! Ja, dat is nummer 13, ja, sorry. Ik heb dat nummer ook niet gegeven aan Thijs. En dan, oh, pas op, daar is sprint à toi, à deux. En dan op de 3e plaats. Ik heb jou gevraagd. De rande. Nummer 21 in de plaats. Dat is echt een vriendaccident, zou er waren zijn. Een vriendaccident. Pas op, hè. Er komt zo op de binnenkomst van Anouk Steyr. Geweldig gedaan, Anouk. Pas op, Anouk. Pas op, Anouk. Er komt men weer een schreeuw met papa. We gaan eens kijken, want door de hele koers daarnaast is de jury natuurlijk ook in verwarring gekomen. Want de valpartij was weliswaar in de laatste 3 kilometer. Zwaai nu maar mijn tante en oma en opa en oma. Ja, goed zo hè. Dankjewel, Rabobank assistent, dankjewel. Oei, oei, oei. Dus sloeg om ons hart. Fantastisch, hè? Even lachen naar de diverse fotocamera's, de man van de video. Handen omhoog, handen omhoog, Typo. We gaan niet het Belgisch volkslied zingen, want het is een Nederlandse minnares. Ben je er klaar voor? We zijn er klaar voor, die meneer met zo'n geen trainingspak. Daar gaan we. Fantastisch. De nummer 41, Britte Cornelis, de nummer 9, Glenn Corijn en nummer 3, Marian Hertogs. Het is waar de schilders, maar het is denk ik de winnaar wordt de man uit Breskens. Glenn Corijn. Glenn Corijn neemt het wat in de 6 jaar. Tweede plaats, fantastisch hoor. Britte Cornelis. Van fietsgeslacht Cornelis. Britte Cornelis. En jouw naam is? Kevin Hoorwegen. En je komt uit? Oostburg. Oostburg. Dat waren, weet je wat de bijnaam was vroeger van Oostburg aan? Windmakers. Jij bent? Hanne. En je achternaam? Corijn. Hanne Corijn. Hafijn, benzine van Corijn. Dat zei je vroeger, hè? Bij je opa, nee. 7 rondjes. De dames krijgen de voorhand. Maarten Schilders, hè? Die staat al heel in de verte. Dat betekent dat het ook voor hem steeds zwaarder en zwaarder wordt. Dames, Even de top aan de bocht voorhand. bijvoorbeeld. Als je de bocht omgaan, dan moet Ja, je misschien. Ja, zeker wel. Ja. Meiden, ben je er klaar voor? De heren mogen nog even wachten over de zogeheten onbekende afstand. En we zien daar meteen aan de lijn gaan Tess van de Vijver voor Hanne Corijn en Millie Heijboer sluit de rijen van het damespeloton. Dan gaan we eens kijken. Nog ongeveer 2-3 minuten. Dan gaan we de jongens laten starten. En die hebben het zwaarder en zwaarder. En dan gaan we, heren, attentie. En dan gaan de heren erachter. Dan gaan we kijken, het is het spel de jongens tegen de meisjes. 7 ronden, dan komt de voorrijfiets al met het damespeloton. Meneer van de Kikker TV, pas op, de andere kant, komen de coureurs. Moet de andere kant filmen. Millie Heijboer, die aan de lijn gaat voor Tess van de Vijver en Hanne Corijn. Het is het damespeloton en we gaan kijken hoe die heren het ervan afbrengen. Oei. En deze twee die hebben de strijd met elkaar. De man uit Kietvliet en de man met de nummer 2, Willem Poelen uit IJsbergen. Maar die zijn volgens mij een stukje achterop geraakt. Fortuyn uit Biervliet. Van de biergeslacht Fortuyn. Kom op Millie, niet opgeven, dat kan nog makkelijk. Kom op Millie, dat kan nog makkelijk Millie. Ja. Tegen doe je best, ze zitten op de kant. Dat wordt spannend hè. Dan komt de winnaar, Kevin Hoorwegen uit Oostburg. Tweede, gestand en zicht van de houderijen, Millie Heijboer. Geweldig gedaan Millie. Geweldig gedaan.
gedaan. Millie Heijboer, tweede. De dochter van de vroegere voorrijfietser. Uw applaus nogmaals voor de eerste 3 dames. Fantastisch gedaan, dames. Geweldig, geweldig, geweldig. Dan hebben we de 3 eerste heren. Kevin Hoornwegen, Juri Voerterij en Willem Koenen. Dat zijn de 3 heren in de categorie 10 jaar en ouder. Fantastisch, Kevin. Jij ziet eruit als een echte wielrenner. Wie is jouw favoriete wielrenner? Froome of Cavendish? Froome of Cavendish, dat zijn er zelfs 2. Oké, ik zou gaan voor Froome. En hoe was het om deze race te winnen? Leuk, maar we zaten ook een half rondje achter, maar het was wel heel zwaar. Heb je voorgaande jaren ook meegedaan? Ja, En hoe ben je dan geëindigd? 3 keer eerste. De laatste 3 jaren was je eerste? Ja. En was het een zware race nou? Ja, want de meiden die kregen nogal veel voorsprong, dus het was wel even zwaar om ze in te halen. Dit was wel leuk, hè? Hij is zo hulp, daarom is het kunnen werken.